Dan gaan we door naar agenda punt 20. Derde kunstgrasveld, hockeyclub Gemert. En daarvoor mag ik als eerste het woord geven aan de heer Van Noort van de Dorpspartij. Meneer Van Noort, loopt u niet te snel. Dan kunnen mensen die de zaal willen verlaten dat doen zonder dat u gestoord wordt in uw betoog. Nog langzamer. Ik heb zo'n gevoel dat het kan beginnen. Ja. Ga uw gang. Voorzitter, het derde kunstgrasveld voor hockeyclub Gemert. Als raad gaven we het college daartoe de opdracht om dat snel en liefst voor de start van het nieuwe hockeyseizoen in september van dit jaar gerealiseerd te hebben. We hebben heel wat varianten voorbij zien komen. En uiteindelijk hadden we een variant 10. Die variant 10 die hebben we hier in deze raad geaccordeerd met die toevoeging dat als de verenigingen zelf de voetbalclub Gemert, hockeyclub Gemert en de Gemertse Honk Softbalvereniging tot een nog beter plan zouden kunnen komen, dat ze dan die uitnodiging konden aanvaarden en een nieuw voorstel door het college hier voorgelegd kon worden. En zo is geschied. De kracht van de verenigingen die zich hebben samengepakt heeft geresulteerd in een variant 11a, een variant 11b en uiteindelijk hebben we nu een definitieve variant. En dat, dat ziet er toch naar uit dat dat dan ook de definitieve variant is. Wat mij toch even van het hart moet, is de beeldvorming die is geschapen in ons regionale dagblad, waarbij gesuggereerd werd dat er 50.000 euro extra, dus bovenop de 7 ton die wij als raad, als kader, de vorige raadsvergadering beschikbaar hebben gesteld, dat er 50.000 euro extra nodig was om de GHSV te behouden. Ik vind dat een buitengewoon verkeerde indruk van zaken wegen. Wij als raad hebben gezegd, wij willen alle verenigingen in deze tegemoetkomen. Wij willen een derde hockeyveld voor de hockeyclub Gemert. Wij willen de voetbalvereniging Gemert van de nodige kwaliteit in veldbezetting voorzien. En we willen behoud van een honk- en softbalveld op het terrein van de GHSV. Dat verhaal heeft uiteindelijk geresulteerd in een totaalplaatje van 750.000 euro. En ja, dat is 50.000 euro meer dan de 7 ton die wij er in de vorige raadsvergadering als kader voor beschikbaar hebben gesteld. Maar dat is 750.000 euro voor het totaalplan en niet de kosten voor één vereniging daaruit. Dat is niet in die som uit te drukken. Ik wil de clubs complimenteren met het aanvaarden van de uitnodiging zoals we die als raad de vorige raadsvergadering hebben voorgelegd. Ze zijn er in goed onderling overleg uitgekomen. Het college legt een voorstel nu aan ons voor om dit te accorderen. Wat ons betreft kan morgen de schop de grond in. Dank u wel. Fractie van de Partij van de Arbeid, de heer Masterbroek. Ga uw gang. Voorzitter. Ja, daar waar ik een vorige behandeling eigenlijk constateerde dat onze wethouder misschien een beetje uit de bocht gevlogen was, moet ik hem nu de complimenten geven. En dat doe ik dan ook bij deze. Het initiatiefvoorstel dat door de raad is aangenomen is denk ik goed opgepakt. Er is heel praktisch naar gekeken. Mensen zijn wezen kijken, hebben lopen passen en meten of het een en ander wel paste. En nu is men tot een variant gekomen die door alle drie verenigingen onderschreven wordt en die weliswaar iets duurder is, maar er is nu echt naar gekeken en de raad had natuurlijk een ruwe schatting en dan vind ik het nog niet gek dat de raad er eigenlijk zo dichtbij zat. Ja, wij zijn immers niet de materiedeskundigen. Er staan nog wel een paar dingen open, een paar aandachtspunten, zoals het verlichtingsplan en uiteraard
Een aantal inwoners in de buurt van de Gemelse Honken Softbalvereniging hebben aandacht gevraagd voor mogelijke geluids- of verlichtingsoverlast. Ik heb er alle vertrouwen in dat er bij de uitvoering goed naar gekeken zal worden om dat effect te minimaliseren zoals ook in het stuk staat. Staat ook een stuk mogelijk, kunnen er nog in de uitvoering van kosten, de kosten worden bespaard in de vorm van aanbestedingsvoordeel. Onder andere mede vanwege de combinatie van de vervanging van 4 toplagen. Ik heb er misschien nog een suggestie, maar daar komen we straks misschien nog op. We hebben het er straks al even over gehad. De geluidswal bij de Zuidom, wellicht dat het zwarte zand wat uitgegraven wordt omdat er een nieuw hockeyveld moet komen, daar ook gebruikt kan worden. Er staat ook nog wellicht dat er nog iets bespaard kan worden in de vorm van zelfwerkzaamheid. Zou mooi zijn, maar ik denk dat we daar niet al te veel van moeten verwachten, gezien de zeer specialistische werkzaamheden. En als laatste, ik heb begrepen dat de GHSV al volop bezig is om te kijken hoe zij de wedstrijden wat kunnen spreiden. En ik heb begrepen dat de hockeyclub Gemert ook al in overleg is met de hockeyclub Bakel om een aantal jeugdwedstrijden op hun locatie te kunnen spelen. Waarmee ruimte gecreëerd kan worden tot ook de toplaag van het oude veld vervangen is. En ik zou hen beiden een compliment moeten geven. Zo hoort het, zo help je als vereniging elkaar vooruit. Dank u wel. Fractie OPA, Gemert Bakel. Dank u wel, meneer de voorzitter. Ja, opa Gemert Bakel was een van de eersten die zei van, het kan toch niet zo zijn dat zomaar een vereniging moet verdwijnen. Dus gelukkig zijn de medestanders gekomen en de club is eruit gekomen en daar ben ik heel blij mee. Dank u wel. Dank u wel. Dan gaan we naar de heer Giebels van de fractie van D66. Als van deze plaats af mag, voorzitter, dan sparen we weer een paar minuten, want dat schijnt heel belangrijk te zijn. Ik ben het eens met het voorstel. Ik complimenteer de Gemertse voetbalvereniging, hockeyclub Gemert en de Gemertse honk- en softbalvereniging met dit resultaat. En ook de mensen die hier achter de schermen hard aan gewerkt hebben. Ik ben het eens met het voorstel. Dank u wel. Fractie van het CDA. De heer Meulemeesters. Ga uw gang. Dank u wel, voorzitter. Ik pak toch even het podium. Ik heb net zo even nog met de voorzitter van de honk- en softbalvereniging gesproken. En die gaf mij aan dat ze het komend jaar verwachten met 6 teams te gaan spelen, waar ze dit jaar nog met 3 teams speelden. Dus die wordt eens zo groot. Dankzij of ondanks. Mijn eerste vraag die nu ook denken, jullie denken, hebben we nu nog wel genoeg sportvelden? Nou, op die vraag heeft hij mij in ieder geval geantwoord dat je voorlopig vooruit kan, ook met het voorstel dat er nu ligt. Dus gelukkig. Maar het geeft wel aan in een half jaar van een doodvogeltje naar de snelst groeiende vereniging van Gemert Bakel. Voorzitter, door het instemmen van vorige raadsvergadering met ons amendement door de complete raad realiseerden we ons dat er een flinke opdracht lag bij de 3 verenigingen. Dit hebben ze naar ons gevoel volledig waargemaakt. Ja, wij waren er toen al van overtuigd dat de 3 betrokken sportverenigingen met alle goede willen uit zouden komen. Dit is ook gebleken, want uit de reportage blijkt dat ze snel op één lijn zaten en hun gezamenlijke plan dan ook bij de eerste overleg met de wethouder gezamenlijk konden presenteren. Goed werk, voorzitters, en natuurlijk ook jullie besturen. Dank daarvoor. Doordat jullie op één lijn zitten, is het voor ons niet moeilijk om deze goede plannen goed te keuren. Er staan nog wel enkele financiële vraagtekens. We hadden ons in ons amendement als post 700.000 opgenomen. Daar gaat je in de begroting die er nu ligt overheen. Met wel enkele opmerkingen dat er eventueel hier en daar nog bezuinigd kan worden. Wat is realistisch, wethouder? Door zelfwerkzaamheid moet er toch veel mogelijk zijn. We hebben een goed voorbeeld aan de Zuidom. Ook de gevraagde verlichting is een extra post die noodzakelijk is. Door ook naar de duurzaamheid te kijken, bijvoorbeeld door aanleg van LED-verlichting, kunnen de stroomkosten in de hand gehouden worden, maar ook hier geldt, de kost gaat voor de baat. De verkeersveiligheid is nadrukkelijk genoemd en we vinden die ook zeer belangrijk. De oversteekplaats of plaatsen moeten goed overzichtig zijn en de snuit op deze weg, de sportlaan, dan denken we dat het wel verantwoord is. Met de kosten die daar bestaan hebben we geen moeite. Veiligheid voor alles.
We hopen dat de tijdsplanning gehaald kan worden, zodat het met creatief denkwerk en oog voor elkaars problematiek de verschillende competities op tijd gespeeld kunnen worden. Wat bereiken we nu? De voetbalclub en extra voetbalveldjes, oefenveldjes. De Gemers Honk en Softballclub hun veld met uiteindelijk wat minder kosten, omdat ze dit veld met de voetbalvereniging gaan delen. En waar het uiteindelijk mee begon, de hockeyclub, de hockeyvereniging, hun broodnodige derde veld. Tot slot, voorzitter, wij willen dat de verantwoordelijkheid voor het realiseren vooral bij de vereniging laten. Ze hebben aangetoond dat ze dit aankunnen. Verenigingen, ik wens jullie heel veel succes en ik hoop dat de gemeente jullie ondersteunt en faciliteert. Onze goedkeuring hebben jullie. Dank u wel. En als laatste de fractie van de lokale realisten, de heer Van der Heuvel. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik wil het ook even kort houden. Na een moeilijke start, toch inderdaad een compliment aan het ambtelijk apparaat en met name ook aan de wethouder, dat er uiteindelijk toch een heel constructief plan is neergelegd. Zoals de heer Van Oort al heeft aangegeven, 11 varianten. Plus een definitieve, waarvan die 11 ook nog A, B en weet ik wat allemaal. Dus we zijn in ieder geval wel zeer zorgvuldig geweest in het hele proces. Die 50.000 euro extra, daar kunnen wij wel mee leven. Als we hiermee collectief een probleem kunnen tackelen, en dat is een sportterm, hè, tackelen dan, hè, dan kunnen we hier heel graag mee instemmen. Ik denk dat dit hele proces wel flink reclame heeft gemaakt voor de Honk en Softbalvereniging, gezien de stijging van het aantal leden. En ik hoop alleen niet dat het een precedent schept voor andere verenigingen die noodlijdend zijn om de gemeenteraad in te schakelen om reclame te maken. Ik wens de verenigingen veel succes. Dank u wel. Ik wil toch nog even, ik heb wat vragen gehoord aan de wethouder. Ik wil de wethouder toch graag even willen vragen op die vragen in te gaan. Wethouder, ga uw gang. Dankjewel, voorzitter. Gezien de tijd dat we toch proberen deze vergadering vanavond af te werken, wil ik het heel kort houden. Ik wil de complimenten, dank voor de complimenten, maar ook zeker dank aan de ambtelijke ondersteuning die ik hier als wethouder bij gehad om dit proces tot een snel goed einde te brengen. Ik wil ook de verenigingen bedanken voor de goede samenwerking, zeker op het laatste moment van dit traject. Dat we gezamenlijk met een voorstel hebben kunnen komen, waardoor we nu, na deze raadsvergadering, morgen bij wijze van spreken aan de slag kunnen. En ik verwacht ook dat alle plannen dit jaar nog gerealiseerd kunnen worden. Als we dus toch alles in een sneltreinvaart gaan doen. Dus dat is wel nodig. Dus ik wil iedereen bedanken en ik de vereniging succes wensen met de nieuwe velden. Dank u wel. Een vraag hoe je denkt over jezelf werkzaamheid van die verenigingen. Ook met de gesprekken met de vereniging hebben we afgesproken. Na deze raadsvergadering gaan we weer in overleg. Gaan we kijken waar nog wat zelfwerkzaamheid verricht kan worden. Maar heel veel is specialistisch werk. Daar kan helaas de vereniging geen zelfwerkzaamheid in verrichten. Maar daar waar het kan, gaan we nog in gesprek met de vereniging om te kijken of ze dat wat kunnen doen. Dank u wel. Dan komen we naar bij de tweede termijn voor de gemeenteraad. Wil iemand daar nog gebruik van maken? Ik heb de indruk van niet. Wil iemand stemming over dit onderwerp? Oh, dat lijkt niet het geval. Dan is het in ieder geval aangenomen met algemene stemmen.